Door die heugenans wordt die fucking bruut. Fjouwer weekend, fjouwer festivals, fjouwer kandidaten in een estafette van feest. Is een oorfestival als die eigen echt niet on? Of is het eens hartstikke vet? Dit is Festivette. Joert zullen we maar een echte sci-fi fan naar het meest roege en hudde festival van Friesland. Into the Grave. Eer pluggen in. Into the Grave viert dit hier zijn 5e jiddy. Maar om zo'n toezen metalheads trilt de Aldehou op zijn groenvesten. Party hard at the graveyard. Lekker likken als lassie. Oké, hou maar. We gaan weer erop. Uw gastheer kennen we maar al te goed van de Snitswieken. Zielkakker Melle. Maar in zijn het bleut er metalhead. Al 15 jaar is hij te vinden op metalfeesten in Binnen- en Boetenloon. Maar Melle, wat is er nou zo leuk aan die roege feesten? Een metalfestival had een bepaalde ambiance, een bepaalde sfeer. Iedereen is er maar een ander. De kist er alleen nog in, maar de beste nooit alleen. En wat binnen de vooroordelen? Een heel soort mensen die denken van tevoren van nou, metalheads die binnen alle van de duivel en die ze waschen zich net wat er ingeprutst zijn, bij vieze mensen. Maar ik ben zelf heel skin en ik haik niks met de duivel. Zeker het sass is het. Dat een heel prutte mensen denk ik dat het agressief is. Dat het, maar eigenlijk het tegenovergestelde is weer. Het is heel vriendelijk, heel gezellig en iedereen is mijn man. Wat mag nou echt net wan? Echt not done op Into the Grave is leenziekje, is onfatsoenlijk wezen, is ja, een onfatsoenlijk persoon wezen. Dat werkt net op zo'n festival. En wat verwachten ze van Elisabeth? Heel eerlijk denk ik dat ik helemaal niet hoef te doen om het Hanna in te maken. Ik denk dat het allemaal vanzelf gaat. En daar is Elisabeth, een psychedelic chick in ieren en zinnen. Trendsfestivals als sci-fi binnen haar ding en daar komt ze dan ook al 20 jaar. Elisabeth, wat denkst van Into the Grave? Daar komt denk ik wel een prutte man uit het algemeen. Ja, en een prutte zwarte kleren en van die opdrukken op t-shirts. Zulke dingen, nou, prutte lang hier. En de sfeer? Ik denk wel een beetje een sfeer van gemoedelijkheid, prutte bier. Ja, een prutte meisje die staan te bangen misschien ook wel. Dat is zulke dingen ja. En wat binnen de plan van Joert? Nou ja, dat zal ongetwijfeld iets met eten wezen en met bier, prutte bier drinken misschien. En patat. En voor de rest, ik heb geen idee. Ik let het op me aankomen eigenlijk. Hoe zocht Melle eruit, denkst? Nou, ik heb op dit moment een beetje vermoeden dat het hier is, maar lang hier. Maar daar kijk ik helemaal niet om zitten. Ja, misschien zwarte broek of zo. Iets met een t-shirt maar opdrukken. Wat is het voor type? Ik had het idee dat het een hele leuke gast wezen zal. Ja. En qua karakter is dat denk ik, nou, toch wel heel toegankelijk. Ja, dat verwacht ik wel. Ja, maar even de Hansie-skotje. Melle. Elisabeth, hoi Melle. Goeiedag. Wie zijn hier op de paard? We zijn naar een metalfestival, Into the Grave. Leuk. Snoeihurre muziek. En elk metalfestival in Friesland begint soms een paar uren van tevoren en soms een paar dagen van tevoren jaren. Aha. Die Big Bad Wolf Records. Deze man die had alle mogelijke festivalkaarten in Friesland altijd te keer. Om hier een kaart te keerpjen is een stukje ervaring en dat jet bij een metalfestival. Ik ben benieuwd. Best genoeg. Nou, dan zet ik een fiets hebben dan Melle. Best genoeg. Je hebt nog wat op. Straks binnen er geen kaartjes meer. Tamma, jongen. Hey Melle, jongen. Wie kwamen om kaarten voor Into the Grave? Nou, die had nog. Hoi. Hoi. Moest 2 stuks aan. Ja, Even Elisabeth. Hoi. 2 stuks, ja. Ik heb hem al lezen, jong. 3 euro alsjeblieft. Alsjeblieft. Voor nog wel, Joert. Dank je wel. Ik ben kleren om erheen te gaan, ik kan er zin in. Nou, wie ik? Oh, Ja. net. Hè? Best genoeg. Goed. Zoek je daar wel. Nou, tot straks dan. Tot ziens. Hoi. Hoi. Het mooie van Bitamme een kaartkeerpje is dat snijdt hier ik nog even door de platen in de kist. Aha. Het is altijd wel heel leuk om even te zien wat er al gaat. Ja. Het zijn weer de kaarten wordt duurder. Zoals dit is, ja, die 4 sterren zoals volle moeilijker.
Had er voor ons in, dus Obituary, die show Een van heel mij mooi nou. hoes. Hele mooie hoes, ja. Hele harde muziek, Aha. alle gerade lullen. Jij er al jongen? Ah, geweldig. Dit is echt een must-see. Dit is maar wie wordt echt shit. Nou, voor oma toch. En bevalt Melody wat? Een hele leuke jongen. Absoluut. Het lange hier er inderdaad, hè, wat ik zei. Ja. Ik denk dat het een heel leuk verhammers is. Ik denk dat ze nog net een heel soort ervaring had op, in een snoeihudde metal. En je had natuurlijk wel een shirt met opdruk, maar zijn broek. En het was heel grappig dat er al die bandjes van festivals erop naait hadden. Ik viel er even een show, dat is wel heel leuk om te zien. En en gewoon hele relaxed normale gimpen bij wie we spreken. Dus dat is wel heel leuk, want die houdt namelijk ook gewoon. Ze had wel hele vrolijke kleren aan. Dat wordt misschien wat zwatter. Ik had er heel veel zin in. Ik ben heel benieuwd of we vanmiddag je dwang gaan. En had ik Melle zei, van het eerste gezicht en de eerste indrukken, werd het voor mij een hele leuke dag. Ja. Nou Melanie, je kan die kant wel uit. Want ik wil niet met festival, ik heb me nooit joh. Kom op. Oké. Nou, best genau, dank u wel. Hoi. Seks man. Hoi. Hoi. Nou Melle, maar op een fiets ik het uitdenken, of nee? Dat maak achterop. Zijn poging weg in? Was dat wel onmellen? Bij een vrouw achter op de fiets? Dat er maar tussen. Zijn mijn mikken alle kanten nu. Oh, ik ben net aan de fiets het waard. Nu dat is. And on this song, we want to see you guys party. Nasje, proost hè? Proost. Lekker Melle! Tattoos, lang hier. Is dan een echte metalhead? Het is van allerlei soorten mensen wat er komt. Een beetje donker gekleed, over het algemeen. Over het algemeen lang haar, maar sommigen niet meer. En je ziet zelfs oudere vrouwtjes in hele nette kleding. Dus ik weet niet hoe een echte metal-fan eruit ziet. Ja, we zien er wel misschien raar uit, maar we zijn het niet. Ja, het is alleen de muziek. Een metalhead die herkent. Nou ja, die luistert naar metal, maar dat juist op mijn afstandje juist net wat er op zijn neer op hem had. En die had qua kleding had hij vaak stevige schoenen. Check. Heel vaak een spikerbroek. Check. En het liefst een zwart shirt met een opdrukker op. En die Check. opdruk dat maakt eens van bandwijzen. En hoe verschrikkelijker dat het erop staat, hoe beter dat het is. Check. Lang hier, maar een keer Check. kop, dat werkt ik. Als ze festivalbandjes hebben, die moet ze zo lang mogelijk omhouden. Check, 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 check. Die moet er eens van kleren ellende, van slijtage, moet ze eraf vallen. En dan heb je een standaard metalhead. Check. Nou, maar we even houden in kleren. Wat is er maar in kleren? Het is mooi, het is geweldig, het is een mooi veranderd. Maar van Into the Grave, waar we die een beetje stoerder in de kleren hebben. Hier en daar een paar veiligheidsspelden, een beetje meer zwart. Ja. Misschien een paar oren schoon. Dat, wie maar eens maar omklaaien. Of nou ja, doe maar eens die omklaaien. Ik ben klaar. En hoe hast je weer? Ik ga kleren van die baby. Prima. Nou, hartstikke mooi. Dat is het slim was ja. We beginnen onderhoen. En dat is. Stevige squat. Ik ben peers, maar dat ken je in de metal. Ik ben heug. En als het goed is, is die maat. Nou, we zullen het zien. In ieder geval, peers is mijn favoriete kleur. Dat maak je het neer hoor. Skelt mooi en just. Dat ben stiekem best ook wel metalhead. Ja, beetje mooi hè? Dan hebben we daarna een broek. Het is een lange broek, het is mooi waar, dat is kande. Maar hij is zwart. Ja. Ik hoop ik erin pas. Ik ga je het als erin past. Misschien rechter, misschien ik wel net. Zo niet, dan weet ik het echt. Ik heb nog een schoen Nog een skoeg. en ik heb Eigenlijk nog een peerse persoon. zakken. Bliks. Tje. Nou, ik zal eens En dan even ga ik zien. nog wat. En dat is. Maar ik kan natuurlijk net de appels erom rennen.
Dus wie hadden van die de keus? Een zwart shirtje die het heel iets is. Bliksem, nee, dat geeft me terug. Of een green shirtje, dan viel ze misschien toch nog wat meer thuis met mijn vrolijke kleuren. Oké, ja, daar hoor ik Mijn veiligheidspjelden. Ja. Nou ja, Ik zou zeggen, ik wil het wel proberen. succes. Nou, dankjewel Melle. Daar, Mikey? Daar maar eens 10. Ten zien, Ritske dicht, metamorfette. Lukt het wordt, het lijkt wel of eens een driedelig pak zo lang als het wordt. Jongen, er was niet weten hoe heet het in deze tent is. Ja, maar dan mag ik gewoon sneller omklaaien. En die broek, die Dan best er kwaad erin. die broek is veel te lang. Ik zet die eruit letten. Tada! Tadaa! En dan wat vind je ervan? Ken je er met terug? Bruut. Bruut, hè? Bruut. Het is wel spitten, inderdaad. Ja, dat wil ik wel jou. Ja, het is gewoon bij wat te gered. Maar voor de rest, ik dacht samen het maar even. Ja, leuk Elisabeth. Clear? Kunnen we er zo bij in? Die keer zijn we voort. Mooi. Is de echte metalhead te herkennen? Ik denk dat Melle de meest metalhead is, want ik zie al die festivalbandjes. Ik denk ook dat Melle het meest metal is. Ook door alle patches die hij heeft. En hij heeft natuurlijk ook echt het haar ervoor. Ik zou eerst op eerste gezicht denken dat Mello de beste metalhead was. Maar zij ziet er zeg maar wat refinder uit, zeg maar wat iets ouder. Volgens mij heeft ze er heel erg veel verstand van. Volgens mij is zij gewoon echt een metalhead. Yes, dat. Ja. Maar horen we, ik ben het zuurtje en doe best de stoerste. Dan ga ik toch nog wat. Ik ben het grootste zuurtje. Nou, mooi. Heegtiet van een wedstrijd. Die krijg je een opdracht. Is ze? Wat geven we dan, Melle? Ik zeg Sjen. Wie gaan een brief? Wie van jullie kan het beste grunten? Nou, denk ik net. Ik weet het net. Ik luister in heel soort. Ik had zelf nooit echt goed bezocht. Oh, kijk me een beetje uitluisteren wat de bedoeling is. Vanzelfs Elisabeth. Hier hebben we Pieter al. Hoi. Hoi, Melle. Ik ben Pieter. Elisabeth, hoi Pieter. Ik ben de frontman van Insurrection. Dat is de Friese band die jullie op de afterparty speelt. En ik zal je hem leren grunten. Aha. Nou ja, succes. Ja, dank u wel. Elisabeth moet even wachten, want Melle die krijgt nou eerst gruntles van Pieter. In mijn ervaring blijkt dat grunten het best werkt dat al die lucht uit die maag komt, zeg maar. Als alles uit de keel jongt of schreeuwt, zoals je normaal praat, dan krijg je heel erg les van die stemband. En dan verneukt die stem en dan mag ik gewoon net wannen. Ik oefen het zelf altijd op de fiets. Want als ik op het fietsen ben, dan heb ik automatisch de goede houding. Dat ik automatisch in mijn buik gewoon die lucht laat komen. Er zijn verschillende soorten grunts natuurlijk. Als de lege guttural grunt, Ja. en de hege slayer scream, steeds maar. Dus het is heel erg dat steeds maar. Ja. En dan bij trilling door die stem. Dus dan rijst. Bijna. Ja, zoiets. Door die heugenaars wordt die fucking bruut. Het komt er wel. Nou, dank je wel. Ja, alsjeblieft. Dat ben je genoeg. En dan mooi Elisabeth. Oké. Het is vooral de vorm van die moelen en die tong en de keel die de klank bepaalt. Dus ik zou gewoon beginnen met dat. En dan dat is een beetje tros zetten, zeg maar. Nou, proberen. Nou, dat wil echt net. Dus echt zo. Zweet. Ja, en dan maar je randt hij er nog gewoon in. Hè. Nou, we hadden even oefend. En we staan nu voor de finale. Daar is tot de professionele vakjury. Jongens, je hem krijgt net betellen, hè? Dat weet je hem? Kist het nog één keer doen, Pieter? Not leave it behind. En dan de... En nou de beurt om Melle. Follow me to the marriage of heaven and hell.
Ja, stu. Super top. Dan is de beurt aan Elisabeth. Oké, nou, zo proberen. Dat ben je. Saints? Ja, super mooi. Mooi, geweldig. Bij mij kwam er goed min, maar wat denkt de jury? Best genoeg, ik had van de meester leer. Top, dankjewel. Nou ja, Nou ja, helaas. het is spannend. Ja. Krijg als de vorige aflevering pakt Melle de winst. Lokwenski, jongen. We weten hoe jou straat. Lekker. Maar waar een slokje, hè? Nou, tost. Hey. Zo. Doe maar jongen spelen je nevens mij, dus dan jok je dan met de hele band. En nevens mij speelt Sepultura nou aan. En dat wil ik echt zien. Dus wie zou die wel weg? Yes. Kom maar. Ja, hoi. Rock on! Sepultura is een van de gruttere acts op Into the Grave dit jaar. De band die het al decennia lang bij de top van de thrash metal. Is dit wat doensmuziek voor jou, Elisabeth? Je bent ook wel een meisje die gewoon op hun eigen manier zit te bangen of gek door of weet ik het wat. Maar dat is net echt mijn ding, like het zou zeggen. Het swingt wel, dat absoluut. Hoe wie het voor jou, Melle? Ah, Sepultura echt fucking bruut. Echt schijnig dan in mijn roots, bloody roots. Ja, dat wie geweldig. Maak het helemaal net volgens uit hoe het eruit juist en waar het beest. Iedereen vermaakt zich gewoon hartstikke goed. Dus ik get het dan. Maar meestal kom je gewoon om lol te gaan en gewoon van de muziek te genieten. Nevens mij vond Elisabeth het ik hartstikke mooi. Daar zit Jip van binnen schoolterre metalheading. Dat mist me net. De Joen rint toppen ein. Dus duo ziet het op een ijstijd een smoekplakje op om de dij nog eens even trot te nemen. Nou Elisabeth, Into the Grave. In mijn beleving echt vet bruut. Echt een magnifiek mooi feestje. Wie het ook, absoluut. Ik ben blij dat het mij met mij woerst. Ik ga me heel bord van maken. Ik ga mooi laken met die. We hebben prettig wel gewoon. Ja, dat eerst kaartje keep je bij Tamme. Ja, dat wil een ervaring op zich. Even zien, wat hebben we er meer in? Verklaaien natuurlijk, in dat hele mooie tentje. Verklaren, ja. Nou, dat best er mooi uitkwam. Best er ik mooi ingang. Ik wil net geen rare dingen zeggen. Best er mooi uitkwam, passen er mooi bij. Ja. Nou, en de muziek. Ja, ik vond het te gek. Ik vond vooral Sepultura te gek. Ja, Sepultura, ja. Die man die ben al 31 jaar bezig. Dat is, die man weet het langzamerhand wel hoe het mag. Ik heb echt respect voor zulke mannen. Ja? Want ik denk van, nou, behoorlijke leeftijd. En dan zit er nog aardig op het podium. Ja. Er is nooit geen leer op zo'n feestje. Nee. Er is nergens geen agressie. Dat is hartstikke... iedereen is er mijnwander. Hoe oud of hoe jong of hoe keel of hoe lang hierig als het best. En ik moet zeggen, ik ken er nog wel een keer heen. Ik zie die horen je weg. Dobbe, praten we aan. Proost. Proost. Tjoch! Deze aflevering zit er weer op. De volgende keer binnen we op Imaginarium. Ik zal nog eventjes mijn grunten oefenen op een fiets. Hoi! Ik zit wat een krap, maar spultje op die zadel.